vader. O Polonius. Welke hand maakt een einde aan jouw leven dat ook het mijne was? Mijn kleine nachtegaal. Zo noemde jij me, omdat ik altijd en overal zong. Zelfs nog voor ik lopen kon. En nu? In één keer alles voorbij. Stilte van de dood. Daar lig je. Door onbekende hand tot zwijgen gebracht. Nu boor je de aarde toe. En niet langer mij. Jouw kilte drinkt mij door merg en been. Daar lig je. Je gezicht gesloten. Je bent er. Je bent er niet. Want wat is een lichaam zonder ziel? Een lege huls. Een driegelijke spiegeling van wie eens was. Mijn vader. Zijn gezicht een dode masker. Geesten bestaan niet. Maar toch, er dolen hier schimmen rond. Misschien zijn het de doden hier wel op, onder mij op dit kerkhof. Een ondergronds gemompel. Een klooster. Daar kan ze niet verstaan. Een flart, een enkel woord, dringend uitgesproken? Wraak! Nee, vrede. Opstand. Nee, berusting. Ik leef nog, maar weet niet hoe. Een schip van zijn anker losgeslagen, ja, zo dol ik rond. En overal dat gemompel terwijl er hier niemand is? Wraak, vrede, opstand, berusting. Wraak, vrede, opstand, berusting. Ik heb het koud. De cerkel om mij heen zwijgen. Hier ligt. Daar rust. Mijn geliefde. Teder beminde. Vader. Vader, je was hun kamer, heer, hun trouwe raadsman. Maar een laatste salu. Woorden van medeleven en verdriet, grafschild nog, ridderheer, viel jou ten deel. Niets! Waar zijn ze? Ben ik hier dan helemaal alleen? Ben ik de enige die om jou rouwt? Waarom mijt iedereen deze plek alsof de pest eruit gebroken is? Geesten bestaan niet. Maar toch, ik hoor ze. Daar, daar. En daar ook. Scherven vliegen door mijn hoofd. Iets kruipt over mijn rug. En wat loert er achter gindse zerk? Boven mijn hoofd krassen de kraaien. Ik gloei gewoon als vuur. Kijk uit, achter je. Weer niemand voor je. Lege lucht. Vlucht. Nee, blijf. Hamlet. Waar ben je? Ik zie je voor me, alsof je voor me staat. Je ogen, je lippen,
die bewegingen, soepel en gracieus. Hoe wij samen dansten, hand in hand wandelen of kussen wisselen onder de oude eik. Je woorden zijn als een streling. Een tinteling trekt door heel mijn lijf. Ik hang aan je lippen, word er naartoe gezogen. Wil je drinken en je overgaan? Je schreef me een brief en nog een en toen nog een. Woorden die ik van buiten ken. Dat wij twee voor elkaar gestemd waren. Niet het toeval, maar het lot had ons samengebracht. Een verbond voor altijd. Nooit zouden wij elkaar verlaten. Woorden die mijn lichaam binnenkruipen als ik ze lees. Dat ik gulzig antwoord. Maar op mijn brieven kwam geen antwoord. Ten neergeslagen? Ik? Juist niet. Je stilzwijgen wakkert mijn liefde aan. Ik volg je als een spion op afstand. Maar jij? Je houdt me met een schild van woorden op afstand. Woorden verstrooid en maar half begrijpelijk. Dood te gaan, te slapen, meer niet. En met die slaap wellicht het hartzeer. De 1000 aangeboren angsten die ons lichaam zijn ingeschapen te verjagen. Ook ik was bang. Maar voor iets anders dan wat jou kennelijk beving. Dood te gaan, slapen. Wat is er gebeurd? Wat gaat er in je om waar ik slechts naar raden kan? Jij wordt alleen maar kwaad. Je schreeuwt. Ga dan toch weg, Ophelia. Naar waar je thuis hoort. Naar een klooster. Naar een hoerenkot. Alle vrouwen zijn hoeren. Je bent in de war, liefste. Noem mij geen liefste. Bestaan of niet bestaan, daar gaat het om. En ken je dit spelletje nog? Wat is dat? Je neus. En dat? Je lippen. En dat zijn je oortjes. Heel goed. En dat zijn je oogjes en je wenkbrauwen en je krulwimpertjes. En hoeveel vingers stelt een hand? 1, 2, 3, 4, 5. En de andere maakt samen 10. Heel goed. En zo leerde je mijn vader wie ik was. Een meisje met blonde haren. Je nam me op mijn schouders en droeg me rond. Nu ben je groot, Ophelia. Groter dan mij. Oh, maar ik wil niet groter zijn dan jou. Ik wil klein blijven. En ik kroop bij hem op schoot en hij nam me in zijn armen. Ik voelde me veilig als ik mijn hand in de zijne legde. En zo bleef het, jarenlang. Mijn vader is je eerste man. Totdat Hamlet kwam en ik van dochter vrouw werd. Heb ik je soms verraden? Vaders hand, zo bleek en koud. Hij had geen vijanden en toch werd je vermoord. Het zwaard dat je doorboorde werd teruggevonden, maar de lafhartige dader niet. Ik moet hem vinden, net zoals ik Hamlet zoeken moet. Hij zal mij helpen de moordenaar op te sporen en hem te doden.
desnoods met mijn eigen handen als Hamlet twijfelen moet. Waarom al deze woorden? Gewoon één enkele daad. Eén welgerichte dolksteek. Ik moet hem vinden. Ik moet hem zoeken en ik zal mij wreken. En zo begint mijn zoektocht. Ik zwerf over velden en wegen. Onderweg zing ik luchtige wijsjes om mezelf van mijn zoektocht af te leiden. Arm kind. Onschuldig meisje. Ik maskeer mijn verdriet met gezang. Alleen de vogels begrijpen mij. De boomkruinen ruisen. Dagen gaan voorbij. Zo lang al verdwenen. Hamlet, ben je nog wel echt? Of is het alleen mijn liefde voor jou? Wat bezielde je om mij achter te laten? Als het regende, namen ze me mee naar huis. Maar ik wilde hun medelijden niet. Hun soep, hun goede bedoelingen. Ik wil Hamlet. In de achterkamer hoor ik een vrouw. Woorden. Niet tot mij gericht, maar over mij. Hoofd op hol gebracht. Mannen, allemaal hetzelfde. Trouweloze lafaards. Louterloze beloftes. Allemaal. Geruchten. Verzinsels. Stemmen achter mijn rug. Ogen die als ik langsloop de andere kant opkijken. Alsof ik niet besta. Hamlet, kom terug. Een man in een herberg geeft lachend antwoord. Hij zegt me dat Hamlet verbannen is. Door de koning, in hoogst eigen persoon. Maar dat kan niet. Dat mag niet waar zijn. En toch is het de zuivere waarheid, vertelt hij mij. Kom, hef het glas. Want het leven is niets. What can I say? She's a walking away from what we've seen. What can I do, still loving you? It's all a dream.